Eindelijk. Echt eindelijk. Na een jaar touwtrekken en bellen en regelen en informeren en vergunningen aanvragen en milieudiensten bellen en parkeerplekken regelen en geluidsmetingen doen. Eindelijk is het zover. Ik mag het definitief vertellen. Het totaalstrekt wordt 2 maal zo groot. We gaan van 250 vierkante meter naar 600 vierkante meter. We waren al de grootste sportclub van Lekkerkerk, maar dat zijn we nou helemaal. En we hebben gewoon een fatsoenlijke echte locatie. Wat ik in deze video ga vertellen is ongeveer hoe de club eruit zal gaan zien. Ik kan nog niet alles vertellen natuurlijk, want ik ga wat video's maken de loop deze weken. En die komen natuurlijk op dit kanaal, dus als je nog niet bent geabonneerd, dan moet je dat even doen. Maar we gaan beginnen. De bovenverdieping. De bovenverdieping wordt een aparte personal training / groepslesruimte. Dat is eigenlijk precies de ruimte die je al bent gewend uit de YouTube-video's. Dus als je personal training doet, als je groepslessen doet of dat wilt gaan doen, dat is echt volledig afgescheiden van de hele rest van de sportschool. Je hebt geen last van andere mensen. Het is helemaal complete privacy. Vind ik persoonlijk heel belangrijk. En ik denk de mensen die bij mij sporten ook wel. Dus dat heb ik expres apart gehouden. Boven komt er dan ook nog een aparte cardio ruimte. Kijk, ik kan natuurlijk nu zelf de sportschool inrichten en ik vind persoonlijk dat een veelgemaakte fout is dat je aan de ene kant krachttraining toestellen hebt en aan de andere kant cardio toestellen en dat iedereen zo 24/7 naar elkaar staat te kijken. Weet je wel, daar is niks mis mee, alleen het is niet al te comfortabel en persoonlijk toen ik nog veel hard liep, dan kwam je op een gegeven moment in zo'n runners high. He, je staat op zo'n hardloopband of je loopt lekker buiten. En je bent bezig en dan kom je in die runners high en dan wil je eigenlijk niet de hele tijd naar mensen die met gewichten aan het smijten zijn kijken. Dan wil je gewoon lekker tv of voor je uit, lekker naar buiten wordt het bij mij, kan je kijken. Dus ik krijg een aparte cardio ruimte die dus ook echt gebaseerd is op rust. Gewoon lekker comfortabel huiselijke sfeer. Die komt ook boven. Boven hebben we dan nog mijn kantoor natuurlijk, dat is niet zo belangrijk, het toilet. Boven hebben we ook nog een kantine. De kantine die is denk ik 2 keer zo groot als deze kamer. Ik geloof 4 bij 5 meter, niet zo gigantisch. Daar komen een paar tafeltjes in. En omdat ik die kantine niet groot genoeg vind, komt er om de hoek nog een hele zithoek, lounge. Ik weet nog niet precies wat voor banken, stoelen, tafeltjes. Maar dat wordt allemaal wel wat leuk ingericht natuurlijk. Jullie kennen mijn stijl nou inmiddels. Dat wordt wel anders als bij de gemiddelde sportschool. Het moet allemaal wat rustieker, wat industriëler, wat ruiger, wat meer kroegachtiger en noem maar op. Dus de bovenverdieping, personal trainingruimte, cardio, kleedhokken, noem maar op. Rust, huiselijk, gezellig. Dan komen we natuurlijk beneden. Daar hebben we een lekker gigantisch grote roldeur. Dus die roldeur die rolt open, zonnestralen erin, 25 graden als dat het ooit eens wordt in dit land. Lekker zonnetje erin en als je naar binnen loopt, dan heb je gewoon al iets compleet anders dan een normale sportschool. Je loopt al over een baan heen die 20 meter lang is. En over die baan van 20 meter lang kan die slee heen schuiven. Kunnen we met de jook gaan lopen, met de bierfusten, met zandzakken. Kunnen we hier lekker over die baan heen gelopen. Dus dat nodig, hè? Gelijk al lekker uit is al anders. Dan hebben we daar een beetje de sterkste man, sterkste vrouw hoek. Die hebben we een beetje apart gehouden. Dan in het midden hebben we de crossfitters, de calisthenics. Groot crossfit rack, dat we lekker kunnen gaan slingeren aan een monkey bar, dat we lekker met ballen kunnen gaan gooien, touwen kunnen klimmen, touwen slaan, noem maar op. Het vrije trainen. Daarnaast komen de plate loaded toestellen. Nou, die kennen jullie al uit de video's. De mensen die serieus trainen, die wat vaker komen, die kunnen die toestellen gewoon helemaal vol gooien. Zo zwaar als dat je maar kan. En dan hebben we nog in een aparte hoek. Daar staan als het ware tussen haakjes de beginners toestellen. Gewoon de toestellen zoals je bent gewend in de sportschool. Met een pennetje en een steekgewichtje. Er komen er een stuk of 15, een stuk of 20. Eigenlijk best wel wat. Zodat er genoeg ruimte is voor iedereen. En dat de mensen die nog nooit in de sportschool zijn geweest. Gewoon precies weten van joh, ik hoef alleen maar het pennetje in te stellen. Toestel beter pakken. Klaar. De bedoeling is dat dit alles op 10 mei ongeveer open gaat. Deze video is online gegaan op 27 februari. Ik film nu op 27 januari. Nou, 27 januari is het corona gebeuren. Gaat nog alle kanten op. Geen idee wanneer we open mogen. Echt, geen idee. Ik hoop dus ook dat we op 10 mei open mogen. Zo niet, dan een maandje later. En zo niet, dan nog een maandje later. Maakt allemaal niet zo gek veel uit. Want ik doe toch niet aan jaarcontracten. Ik gebruik alleen maar maandcontracten. Dus voor jullie maakt het allemaal niks uit.
En dan als laatste, ja, er gaan natuurlijk een aantal video's online komen met spullen inkomen, met inrichting, met 3D-tekeningen. Die ben ik allemaal aan het maken. Ja, met echt ja, nog heel veel gaaf spul natuurlijk, wat we gewoon binnenkort allemaal in de club gaan zien. Dus ik hoop jullie binnenkort te zien. Laat even een reactie achter. Misschien kom je hier uit het dorp en dan laat je reactie achter. Of je volgt me al een jaar of twee jaar of net twee weken. Laat gewoon even wat horen. Dit was Remmen Schultz, totestrenk.nl. Ignite your fire and grow stronger.